Woensdag gehaktdag bij zijn lagerij. Ashroef, dat wil Biggie Bar vanaf post 1. De markt, Wall Street, de bus, pick-up truck en taxichauffeurs. Soer dat die tap akaser, brandweerlieden tap den post. MSD zij zit afverkeerd, de bejaarde verzorgsters naar huizen bij Italiana. Huizen Barkriet, Vagin uit, Fatima Or, de committee zijn tuned en show. Ready see. Na een decaloog. Afgestudeerd van decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in die decalogische wetenschappen. Professor in decalogie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tapadek. En dat is na more money. More money. Hoe gaat wanneer more money? More money, more money, more money. Zeg jij Locardes maar confiëren? More money. Wel, je kent hem als MR414. Hij is toen gedropt naar een Ronald Hoogaard met 85 stemmen. Hij is niet van plan te klimmen. Maar luister nou. Ronald Hoogaard, de voorzitter van de Centrale van Landsdienarenorganisaties, CLO, die maakt bekend dat hij eigenlijk 11:30, dus maar bij melderen aan, in een bondsgebouw. Dus alle vakbonden, alle mensen die bij de vakbond, oké. Iedereen die vertegenwoordigd is door die vakbond, dus dat weer bedoeld. Zo, hij heeft uitleg gegeven. Dat wat takaman kon de leg walesa dape. Voor leg walesa kom ik volksmuziekschool samen de aanwezig dape. Tak a regering ogideng loonsverhoging. Dus dat zijn na more money in de land en dadel wan more money show. Suriname is een lekker land, hè. Iedereen wint die land die bij systeem en iedereen van mening dat ik kies met more love voor een sentiment. If je verstaan zijn wij taxibedrijf. Wel luister nou, de vakbondsleider zegt dat zijn oproep dat de mensen meer geld moeten hebben in hun portemonnee, want het leven is moeilijk geworden. Alibi kon Suriname en Suriname en we voelen het allemaal samen. Hoogaard heeft ook een brief geschreven. En hem gebruikt dat naar post. We de chara briefie. Dus mijn sap heeft naar Tamka voor Rode Brigade. Schaat secondoren naar een briefie. Ik moet nog checken wie het heeft gebracht. Maar hij verwacht dat de ambtenaren gevolg geven. Dat mijn sap heeft de ambtenaren bij de massaal met massala daar aanwezig. Minister Arbelt Agaibersing van Financiën en Planning een reactie gevraagd. Geef aan dat wij nog in gesprek zijn. Dus abiluku en dat nou een sani hesa umbereken taki. Is een stukje beleefdheid dat te you na was maar in gesprek. Dat ino kan kong en tak alasan over de onderhandelingen. Omdat we nog, het is niet beliefd toch, begrijp je? Het is een soort non-disclosure. Dat we tak in kon play van tak boys. Terwijl we onder, het is niet netjes toch. Het kan niet, het past niet. En zijn laatste wang. Het hoort niet zo. Je leest het tekening en Volvo. Maar in geberekend taki. In een specifiek editie. Dat terwijl de prijs acrylic Spider-Man. En mensen met een ladder naar de winkel moeten gaan. Dat de maf CLO begin geberekend tak. Eenmaal les maar van 7 even systeem. En vieren in de zakasulu ook toe. Dat de one Wilhelmina. Wan monitor moest komen te wanen. Dus ze willen more money. Dus maar wanneer more money. Decalogisch bekeken. En dan maar we een big up de man voor Westbank. Want de man betaking bataki vrijstelling. Abe wana vrijstelling. En make moeite man ook kisa vrijstelling. Omdat Shwaki adosheno Shwaki. Big up yourself Westbank. Want de man voor Westbank bet singing aan voor de dal van niemand. Want hem geberekend taki. Te door op parket en gaat toe afkati. Want ze heeft 2 halve katten denk ik. Wie? Raadsman Merwin Dubois. En collega Raoul Lobo, hij stond niet als een bobo, maar hij doet best maar desondanks vrijstelling. En ook is dat vrijstelling, dus Shwaki adosheno, Shwaki. Zoveelste keer verzoek tot vrijstelling van mevrouw Housil afgewezen. Wat gebeurt er met die ananas van Varanas? Want ze zit al lange tijd vast. Niets voor die ananas. Het is by the way ook ananas seizoen, hè. Want laatst mij reis hij weer, dan zie je een mooi spalon ananas. Nee, dat is die Varanas. Maar Argino, luister, zie, hoor, begrijp, kijk.
en verstand. Aan Housil, ja, Farnas Housil, wordt verweten dat zij meegewerkt heeft aan een royalty-overeenkomst. Dikke Willem zegt dat inschrift doe mee, ja, in voor taekwondo from a distance. Dat want dat iets dat niet zo pluis was. Dus vrouw die taekwondo waarbij de staat zou zijn benadeeld. Maar dan, hoe dan? Arki Luku si. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Mevrouw Farnas Housil geeft aan dat eigenlijk constructies hebben zitten, nog bij de bedoeld voor benadeel als staat, maar daarna is er aan gesleuteld, waarbij het eigenlijk geen lening zou moeten zijn, maar een betalingsovereenkomst. En Tifkeba, die als aan moppen uit een machine, dan was het niet meer hetzelfde wat zij erin had gezet. Zo, dus dat voor de zoveelste keer, dat ik berekend dat ik, Lucenda, maar dat lijkt van papa die bezingen dat is roto, en I don't know je sang, I don't know je asroto, zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En soms je acties revie. Wat doen we in het verkeer? Haastige spoed is zelden goed. Utakator die zo vaak ba in het programma die zie. Zij arki uitjarig ba tapa dek. Maar arki no, autobestuurder Rosario Talia, 29 jaar, is samen met zijn bijrijder Jamessi, van wie geen overige persoonsgegevens bekend zijn, maandag bij een aanrijding aan de Oost-West-verbinding om het leven gekomen. Saritori, dus dat wat tak tusma kolas libi baka in a verkeer. Den hai kisi mooi boy. Den scouten voor de chilieu. Die de man kon door het dat de machine want Toyota Foxy, die ben de op zijn zij omgekanteld en daarin bekneld. Een van de bijrijders en meters verder lag er iemand. Ja, de man die vertoonde geen teken van leven meer. Maar de vrachtwagenchauffeur van 35 jaar, die kwam met de schrik vrij. Dus van deze plaats uit condoleren wij de nabestaanden en wensen ze heel veel sterkte toe. Saritori. Maar ik heb Chiso Moro voorzichtig bij. Ta, pa, dek. En je kent haar als die kaksivrouw in DNA. Ze zegt, luister, nou laat me je één ding beginnen te zeggen hoor. Zo, ik heb het over Harriet Ramdin. Wel, ze zegt, het kan niet toch. Het kan niet. Het past niet en het hoort niet zo. Want ze willen grondig onderzoek tot de begane grond. Begrijp je? Niet de eerste verdieping, ze zegt, eigenlijk moeten we tot de kelder gaan. Waarom dan? Zo. Want ik berekent dat we al vrouw frektitori luku et taekwondo dat per na MMC, een Mungra Medisch Centrum. Want ik berekent dat de financiële positie van het ziekenhuis blijkt volgens de volksvertegenwoordiger niet gezond te zijn. Ze gaan met een thermometer en een horapols van het ziekenhuis. A check temperatuur, dat je dat nee, a temperatuur no luku als een gezond mens. Begrijp je dat? Want dat a gezondheidssituatie, a financiële gezondheidssituatie voor a MMC, a luku am gotap intensive care met spoed. Zo. MMC draait op verlies. En er is een tekort aan medicijnen. Dat meldt Ramdin per brief aan de bewindsman. Dat want taki netjes de meest formele manier van communicatie. Dat is een brief. Nee, kijk, daarom, je hebt mensen die de school hebben doorlopen. Maar je hebt anderen, de school was daar en zij zijn doorgelopen. Begrijp je? Daarom in het laatste jaar voor je blauw uniform leer je een brief schrijven. Omdat dat is de meest formele manier van communicatie. Je kan niet zeggen, je hebt het niet gehoord, je liep langs. Nee, je hebt het gelezen. Volgens mij tamkas er vrij jara briefje kongi. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo, we arki luku, si. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Los van dat die apassie dape desma ede. Want je kent die weg daar bij Middenstand Polder, helemaal naar Burnside, daar Migado Dagus Refe waka om. Dus hem geberekend dat dat nou aan de eerste kop zorgen, maar aan de tweede kop zorgen aan, if je rea passie dat die. Als je op die weg je moet begeven aan Nikeri, dan als je in Nikeri aankomt voel je je zo misselijk, dat wist je moest door een ziekenhuis. Maar als dat ziekenhuis zelf ziek is, dan wat doe je dan? Zo. Je leest een tekening. Ramdin geeft aan dat er enkele zaken zijn die daar opgelost moeten worden. Hoe komt het dat het ziekenhuis een schuld heeft van bijkans 36 miljoen SRD? In hoeverre zijn er gelden gebruikt
om ook het ziekenhuis van Achoni te financieren? Zo. Hoe groot is het bedrag? En wat is de betalingsregeling? En ook toen mevrouw Ramdin, volksvertegenwoordiger voor Naikeri. Ze is nieuwsgierig, dat alles wil ze weten. Ze wil weten in hoeverre is het gebouw van Elsje Flink Sanishar College Kofap te Nikeri door MMC betaald. Ja toch, dat wil ze ook weten. Hoe groot is het bedrag en wat is de huidige status van het gebouw en de betaling daarvan? Mijn god, ze is nieuwsgieriger. Alles wil ze weten. Je leesaantekening en Valvo. Decologisch bekeken. En Amandis ala CP Aidoro. Amaikof nakwan water. Amaikof pot. Nee, laat me het goed formuleren. Alla sepa Amadoro Amaikof pot water. Want dadelijk, kijk, je hoort al een heleboel dingen over vooraanstaande mensen in short-time kamers. Dus laten we dat goed formuleren. SWM opent waterstation in Wahati en Pikinsanti. Waar is dat? In het district Marowijne. Is afgelopen week te Pikinsanti en Wahati zijn er 2 waterkrachtcentrales aan een waterleiding, dat we bedoelen, van de Surinaamse waterleidingmaatschappij daar geopend. Dus het Totak Aquarius, dan weet je al wie ik bedoel, waterman. Maar zo'n reisje taxibedrijf, dan hebben we over een directeur voor SWM. Zo, maar nu kom ik taki. Clifton Linga, hoofdtechnische dienst van SWM, tevens waarnemend hoofdvoeddienst binnenland, die vertelt dat er in Wahati 160 huishoudens zijn. Die zijn nu aangesloten op SWM drinkwater. En in Pikinsanti zijn er ongeveer 150 huishoudens met maximaal 5 personen per huishouding. Dus dat is dat met twijfel, want soms de 7 of 8 kan best gebeuren. Maar ik heb berekend naar zeggen van Linga. Dan vertelt hij dat er 700 personen nu voorzien zijn van water. Dat want taki na waterman Continental. Je zou bijna draai die kraan open en het is gelijk waterig. Het is een waterige situatie daar. Maar ik heb berekend taki. Meneer Marinus B. Die was er ook bij. En voor alle duidelijkheid mensen. Want foto is circulair. Ik heb meneer Marinus B. nog niet gevraagd als hij het is. Maar ik denk het niet. Ik zet mijn handen niet in vuur. Maar ik denk het niet. Dus unobige share sani dat Marinus B. daar was. Ik weet. Trouwens, kom accent. Nee. Mo accent en niet. Voor de duidelijkheid. Unulik dekkelist wasabi. Dat zal ik hem vragen. Maar meneer Marinus B. was wel daar. Niet voor nakwa watra. Nee. Voor versterdes maar dat nanga awatra. Omdat hem geberekend dat watra nou een belangrijk san in een Libisch maar in Libië. Je moet water hebben. Is het broodnodige water. Het waternodige brood. Nee, het waternodige. En anyhow, water is heel belangrijk. Dat me bedoel. Zo. Je leesaantekening en Valvo. Ta. Pa. Dek. En naar zeggen van Mahinderlijk. Nee. Heet geen Mahinderlijk. Naar zeggen van Mahinder Kumar. Zo heet hij. Yogi. Dat zegt hij. De DC moet optreden tegen deze zandputhouders en al die trucks die langs gaan. Ze breken het hele weg. Zo, we arken nou. De districtscommissaris moet naar zeggen van de volksvertegenwoordiger Mahinderlijk Yogi optreden tegen al deze zandtruckhouders. Want hem geberekend dat de hele Sido Daddy weg. Ik kon Sido Sakas Daddy. Dus ik kon kiezen wat los Saka verzakking. Dat tefkeba de zware trucks die ipsa vanaf 6 uur in de ochtend. En mek taka heer poku ewa arki. Die Def Rhymes. Nee, en a heer poku ewa arki. A heer passie ewa arki apoku. Dat me bedoel. Van Def Rhymes. Van sak. Maar lekker door. Maar gelijk meneer Mahinder Yogi, ik geef aan, hij is niet tegen ondernemerschap, maar hij geeft wel aan dat als een prespari, het is heel belangrijk dat u hoort rekening dat een woongemeenschap nog een leider onder, want in geberekend dat je tefkeba, dat we kunnen een situatie bij een onderneming is draai, maar dat is maar in een buurt, if je oncomfort, of discomfort, zo dan eigenlijk. Anyhow, dit is maar nog niet ving, want tefkeba dat passie is onbegaanbaar, en dat is nooit de bedoeling van de situatie, of van de zaak, zo. Decologisch bekeken. En dat even luku a dashboard. Dat in april dat we noteren eerste wang erbij. Jammer. Eerste COVID-doden in de maand april genoteerd. Im geberekend taki. Zou we zien via elektronische nieuwsmelder. Star Nieuws. Bronvermelding verplicht. Dat we geven aan taki a ziekenhuis dat we een spoedeisende. Het spoed was erbij. Academisch ziekenhuis Paramaribo. Het aantal doden dat niet te betreuren is door COVID-19 staat op 178. Dat want taki 1 persoon is overleden. Uit de 81 swabs zijn er 10 personen positief getest.
Van de 71 testen zijn dus de rest negatief gebleken. En in berekent dat je de percentage, even met een berekening van berekening, dan kom je op 12,3%, wat nog boven het gemiddelde van de wereld is. Want een wereldgemiddelde geeft aan T-test, dan moet je kiezen 5% en minder, dan kan je praten over redelijk tot normaal. Zo. Je leest aantekening en valvo. Maar ik berekent dat de regels voor het COVID-19 protocol etan gelden. Maar de massa organiseerde feesten actiemitak deko. Inoshitak na steeds walo elembere sane taekwondo. Want laatst de mango tapwana Ivoria na SDRT bedoel no. Het leek wel een get-together. Een all-black moxie bobbeling school of Sanasan eigenlijk. Maar heer illegale samenscholing. Plotseling de mashitak afeese komore druk. En wat toen maar bigge dans kon tapamaat, dus kon to dans kon tapamaat, dus op de maat en uniform, dus kon to dans kon tapapres. Als je begrijpt wat ik bedoel, zo. Dus dat je begrijpt dat werkelijk een volk abba ontspanning van nodig. Nee, artiesten bij de tapa dek tapa plangen regelmatig toe. En tegen dat misabi je missing. Je wil eruit. Je want take one swing. Je want blop zo. Maar mensen, hou alsjeblieft rekening. Dat je voor je blono kan dit dadelijk inbloot naar een beademingsapparaat. Dat je bepaalt van je blow. Je blow gewoon normaal. Of je blow bakken een schandaal. Nou, je schrijft je bepaalt. Maar daarom, zorg dat u dan de COVID-19 maatregelen in acht continent. Zorg dat zeker je weer je mond en neuskap en niet je neus open en je mond dicht. Zorg dat continent je washabo Anushka, dus was je handen. En ik hoorde toch, kom niet te dicht bij mij, no pet je label. Kom niet te dicht bij mij, no pet me. Kom niet te dicht bij mij. Hou een behoorlijke afstand. Je leest haar tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan agersleki. De crimineri bradiskopu werkallergische afkwartsakka gebangerde bitters en mek overuur. En no man naf kon probeer leg walesa komit Juventus dat je kon tegen me tak na om dat ser nan contrangen. Want im gebereken taki if a hustle contrangen dan leksa omsten etaki dat jutapa hustle e kon moro trangen. Dat want taki je gaat harder hustelen, maar je non vergiet fa adukong tak a contrangen. Begrijp je? Nee, im lees a tekening. Maar de man tak dibi, no wanna dibi. Dibi girl, me no wanna dibi girl. Because dibi girl can't cook for me. So, that be the reinforcement van toen, eh? You are the bad bigger man. So, hoor give me dat bit. Want ik kan berekenen die maat en mijn schaatsen tapakade. Dan met dan telkens. Je kent hem toch rietje van toen. Maar Arkino, ik kan berekenen dat de autoriteiten moeten hun best gaan doen. Wie zegt dat? Dat zegt Debbie. Welke Debbie? Debbie. Nee, geen Debbie. Gewoon één keer Debbie. Oké. Debbie. Debbie vraagt de verantwoordelijke autoriteiten om nu op te letten. Want een aantal criminele bradiskopu werkallergische jongens die in mek alibi ondraaglijk giresma den criminele bradiskopu sa tupa draai e broko goeien desma oso lek shutter acrobaat. Ja toch, den criminele sa e roof desma wat een aantal beroving kon voeren. Als verantwoordelijke voor de veiligheid van de burger wil assembleelid Rajender Debi van Saramaka dat de minister Kenneth Amoksi van Justitie en Politie moet weten wat hij gaat doen in de toekomst met het beleid. Want het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Een toename en verruwing van de criminaliteit. Debbie verwijst naar de recente mediaberichten over gewapende overvallen op klaarlichte dag. Sanasan, but man no wait for night fi come down. Anything fi happen, it fi happen and done. Dus fa. Dus de man wacht in tijd dat gado kira fire, de man actief, de man met overuren. Zeep zangen de man jong. Zo, we arken nog, veel seniore burgers worden het slachtoffer van roofovervallen op gewelddadige wijze. En ik heb berekenen wat u betekent ik bang. Ja, baby Batman, dat naar de man zijn vormtje negeren. Je hebt Lady Batman, dat naar de man zijn nakvrouw. Maar nou, je hebt to Granny Batman, want de man go roof orusma. Van de afkwart saka sebere fata die cijfiri. En een brief. Zie dat met tante Gibaka. Een formele, nette brief.
In een formele nette brief vraagt Debbie dat de... Ja, welke Debbie? Ja, regender Debbie. Nee, één keer Debbie. Debbie, oké, ja. Aan minister Amoxie met spoed om maatregelen te treffen tegen de verruwende criminaliteit. Want de criminele bradiskopu afkwart zakken, de mij met overuur en de onguur. Niet alleen in het avonduur. Decologisch bekeken. En vrouwen zijn om te strelen, niet om te slaan. Dan is hem af Westbank betekent 1,5 jaar celstraf geëist voor mishandelen en bedreigen van ex-partner. Maar Sanasan, hebben de jongens moeite ermee om gereshuffeld te worden? Officier van Justitie, Rita Sitaram, die eiste gisteren 1 jaar en 6 maanden onvoorwaardelijke celstraf tegen Alexis G., 51 jaar. Volgens haar heeft de man zijn vrouw behoorlijk zware slagen toegebracht. Klapstoel, baksteen, hijskraan, jompo, japlik, loekeng, zeepsangama eigenlijk. We Arkino, het slachtoffer getuigde dat haar ex-partner, met wie zij 3 jaar in een relatie was, haar 4 maart in het appartement een aantal keren heeft geslagen en heeft bedreigd met de doodzang. Is je en dit luku eerlijk hè, mij tak nu nga alamang zei Arki. Want kan de we kwa normaal san, dat is de onderling dat zo aan mi baksem is kopeng. Te wa mij kies zo'n tori nga de luka man boe ernstig. Gewoon boe ernstig kim luka man. De aksama wansan. Je bent een man no. Je bent tof no. Huh? Klap biggie boy so if he bad. Ja toch? Jumpo klap tijdens pong if je vindt dat je tof. Begrijp je? Maar je nakwa vrouw die nog maar naki baka je afkwart saka bong robita diep onder de grond gezonken insect dat je bent. Huh? Kom nou erger mee. Maar Arkino, in een specifieke toriditie. De Alexis G. van 51 jaar, hij werd boos. En hij heeft een bierfles kapot geslagen. En hij drukte het tegen het gezicht van die vrouw. Dus met andere woorden, naar Koetirangs, maar dat is je, de man Westbank opgelekt. If je mishandelt meid, in naba techniek. If je klap, je vrouw, in naba techniek. Ama naba techniek. Want big kill, dan naba techniek, zo, je begrijpt? Als aan het doen aan tactiek, aan tik-tak plus tactiek. Arkino, we luister, zie, hoor, begrijp, kijk en verstand. Op 4 mei zal de raadsman, Rajesh Buwar, zijn pleidooi houden. Maar zo niet, dan naar Vaseline. 1,5 jaar in Akopie. Jullie tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En is de betekent dat denk ik met bus voetja strafman. Maar kom maar lukubu wan choko fadonin wa wan chewera reis paki maya biji show. Buyaka. Maar Arkino, de rechtercommissaris RC heeft de in verzekeringstelling van de politieambtenaren BG, VR en AB, die samen met RB, SS en TT zijn aangehouden, rechtmatig getoetst. Dat want taki fasi de boyo, fasi dat tak ne kolo. De justitiële criminelen, zo. Maar ik vraag me af, aan de man van laatste lichting. Dus een lichting bij de zo besproken. Ik vraag gewoon naar een atore taxibedrijf in een heergemeenschap. Gaat het niet om die ene beruchte lichting van wie men aangaf dat bijna 90% nog ben voldoet? Dat nou alle broeiadores, commodores in een lichting? Ik weet het niet, wij zijn en ben blijven benieuwd, zo. Maar zo kon je er mee, taki, de man dat gaat tosha poëzie in een jeugdcompetitie. Nee, een jeugd naar mini of naar aspi. Anyhow, het gaat erom dat de man vergrijpt des revi aan 2 jonge tieners, 1 van 13 en 1 van 14. En de slachtoffers werden als vermist opgegeven. Dat was tak tego panya den feit. Daarna schaking, vermissing, ontvoering, drukking, ja, die drukking, tegenbetaling, seksuele exploiting, en op Jesus, feit, de politieambtenaren die zien, op tap den ding, want die gebeurt de kill met bus, voor je strafman, maar die school to die school don in wang, zo. Jullie zijn tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En alle den bouwvakker Masasap Haristong is op schuur, de man is op schuur, ja, want daar heb ik zo greetings to the most high, grietje, zet je in de kankantrie. Nee, ik heb het over mannen die op schuur, muur met bedoel, man die op haarstong, pottegel,
Ik kan begin met contact naar een ready man van Els me bedoel. Is op zomaar me bedoel toch de ghetto leider Reynold van Els. Want boom op Sidef City die man samen pot uroko. Sure. Ready see. Ben de adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, tapadek.